was bekend geworden met mijn verbrande meubelen. Dat was mijn afstudeerwerk. En nou, daar stond ik mee op de kaart. En in 2006 wilde ik wel weer eens wat nieuws laten zien. En toen kon ik een heel mooie plek krijgen in Milaan. Maar dat was vrij last minute, kreeg ik die gelegenheid. En ik had dit idee al wel in mijn hoofd. Je zou iets moeten kunnen met het gewoon echt het kleien van meubelen. Echt die naïviteit erin leggen. En het tegenovergestelde van juist het heel strak en rationeel maken. En eigenlijk was die korte timing paste eigenlijk precies ook in het concept. Ze van hop, gewoon maken. Zoveel mogelijk als dat we kunnen maken om een beeld te creëren, om die collectie te kunnen laten zien. Dus niet alleen stoelen, maar ook een kastje en een ventilator en een boekenkast. Nou ja, dat werd een plaatje. Dus ik was eigenlijk wel geholpen door die tijdsdruk. En daar is die collectie uit voortgekomen. Wat mij betreft gaat clay furniture niet over tactiliteit of over materiaalgebruik. Bij mij gaat het veel meer over die fragiliteit, de kwetsbaarheid, bijna de klunzigheid van die meubelen ten opzichte van hele op de tekentafel uitgedesignde meubelen die vaak ook wel een stukje van hun ziel kwijtraken in het productieproces. Logisch, dat is inherent aan iets maken wat ook geproduceerd moet kunnen worden. Ik vind het leukste om die producten één keer te maken in mijn eigen werkplaats. Daar heb ik het meeste lol aan. Ik heb ook het geluk dat ook nog een verdienmodel met zich meeneemt. Ik kan die producten als zodanig verkopen. Dus voor mij is er niet echt een enorme tendens om die industriële kant op te gaan. Wat dat betreft ben ik ook niet echt, zou ik mezelf ook nooit een industrieel ontwerper noemen. Of zelf zou ik dan nog zeggen van, dan ben ik misschien nog wel het meest een decorontwerper, een theatervormgever. Dat is eigenlijk ook wat ik op de designacademie, waar mijn interesse naar uitging, naar theatervormgeving. In zekere zin zou je kunnen zeggen dat ik daar nog steeds wel mee bezig ben. Het zijn beelden die ik neerzet. De verbrande meubelen, smoke, dat gaat over wat is mooi, wat is lelijk, wat is waarom is het de wens zo groot van mensen om dingen te willen behouden? Wat is er eigenlijk beter aan het behouden van dingen dan aan het verbranden van dingen? Alles gaat door, alles is vergankelijk, alles is constant in een beweging. Dat beeld wilde ik daarmee communiceren. En vervolgens laten daar andere mensen verschillende interpretaties op los. En dat vind ik ook wel mooi daaraan. En ik probeer eigenlijk altijd op die lijn te zitten waarin je een beeld neerzet waar mensen iets in herkennen en hun verhaal op kunnen projecteren.